misschien heel dichtbij, niet zo dichtbij. We hadden het over amusement. Ja, het lichtamusement. Het lichtamusement. Ja. Wat is er aan de hand? Nou, nu is er iets wel heel ergs. Gewoon nou druk nou op het knopje, man. Nee, vertel even over Italië, naar je dienstreis naar Italië. Mijn dienstreis, mijn zelf gefinancierde, Ja? niet gesponsorde reis naar Italië. Video, hè? Dit is een video. Dit is een video? Ja. Dat is niet waar, toch? Maar anders zou je wel een knopje moeten drukken. Vertel nog even over de kernfusie, de opvolging van de kernfusie. Dan is 27 oktober is de grote dag. 27 oktober, nou dan komt de cameraploeg van een Amerikaanse zender, die komt filmopname maken. Welke zender? CNN. Ja. En nou, kort daarna zullen wij ook Friesland informeren over de ontwikkelingen in Elst, in dit geval. Els, dat gebeurt hè? In Elst wordt een machine ontwikkeld die in staat is om restwarmte om te zetten in elektriciteit op een revolutionaire manier. Piet, wat zei je ervan als NTS'er? Nou ja, dat klinkt prachtig. Maar, voor hem maar. Nou ja, met dit soort dingen is het altijd zo, als de investering binnen, als het ding één keer geproduceerd is, dat het rendement zo hoog is dat hij binnen een bepaalde tijd zijn investering eruit haalt en dat je de winst nog hebt. Dat het opbrengsten oplevert. Maar ja, dat zijn ze nu aan het onderzoeken en dat klinkt hoopvol, maar ja, het is even afwachten.